di una la gaan oliekar loop. Niet te ver lopen. Niet te ver lopen, dat is te sterker. Bijna is klaar. Hij blaast wijn af. Kom, klim in. Kom. Dat is sneaky. Kom. Is het Paul? Oké. Ja. Dat was zo. Maar hier is de rustige klomp. Nee, dat is niet zo rustig. Dat is niet zo.